hebben het hecht op de juiste plek. Ja, dat is de dingen, de vingerafdruk van de mens. Oh, wat mooi. Dat is 3 jaar geleden overleden, dus dat heb ik niet moeten maken. Maar de vingerafdruk, dat had je al? Of dat heb je... Nee, Doordat er was overleden? Als er overleden is, dan wordt er opgebaard. En voordat er opgebaard is, doen ze die vingerafdrukken maken. En ja, de ene keer dan, de lui willen ze wel hebben, of de lui willen ze niet hebben. Maar wie is dat zo? Ik wil het wel hebben. Dus hij is altijd bij jou? Ja, want dat is de geboortedatum van hem. En de sterfdatum. Moet ik even kijken? Ja. Jan Hamers. Ja. Van 32, Ja. 30 april 2015. Ja. Ja, dat is Precies 3 jaar geleden. Ja. Ja. Was krank. Ja, dan kreeg ik een herseninfarct in januari. En ja, hij was juist weer opgekrabbeld. Het ging nu weer goed met een ens. S'nachts zei hij van, ik moet naar de wc. Dus, en ik moest hem helpen met mijn bed te gaan. Dat ging niet zo goed. Dus ik wil hem optrekken. Dan kreeg je met gemakkelijk meer van de plek af. Dus toen kreeg je dat op dat moment. En zou ik ze in de mondje heeft trekken. Dus ik gelijk 112 gebeld. En gelukkig achter in de buurt worden dingen, dus dat was zo hier. Oh, je moest de reanimatieduid of zo, of wat? Nee, die wat op de ambulance zat. Die wat hem gelijk eens metpakken. Ja, hier in het ziekenhuis kwam. Het wordt maar slechter, maar niet beter. Nog van allerlei dingen met hem gedaan, maar ja, hij was 82 weer in het ziekenhuis. 83 heeft er dus nog met gemaakt en toen worden het afgelopen. Hij heeft 2 maanden in het ziekenhuis gelegen. En nog nog 2 maanden in het verzorgingshuis. Dat wordt gedaan. Dus. En dan stier ze er alleen voor? Ja. Ganz alleen. En dat is niks meer het. Al 4 kinderen. En die hebben we vanavond dat ik heb laten weten dat dat herseninfarct gekregen. Niks meer van te laten werken. Ze zijn niet in het ziekenhuis geweest, ze zijn niet in het verzorgingshuis geweest. En ze zijn niet op de crematie geweest. Zijn eigen kinder? Zijn eigen kinderen. Alle 4? Alle 4. Hoe kan dat dan? Ja. De zus wel dat het wel kent. Hadden ze geen goed contact met Ja, Jan? Dan moet ik nog hier zo. Wat is dat voor iets raars dan? Maar Jan zegt van, daar heb ik geen zin meer. Uit het oog is uit het hart? Ja. Oeh, dat is wel heel hard. Dus ze hebben me gewoon laten stikken op alle gebieden. We hebben gelukkig goede overburen. En buren waren een stukje kleiner afwonen, dat ik die heb. Die wat me ook eens een keer in de weekenden kosten brengen naar het ziekenhuis en weer halen. Want ja, ik heb zelf geen openbaar vervoer. Ik was eerst met het openbaar vervoer gewoon. En in het weekend heb ze mij geen openbaar vervoer. Dus, Want dat is, dan ben je aan huis gekluisterd eigenlijk. Daarom. Zou je een taxi moeten bellen, bij wijze van? Ja, kijk, en dat kost sowieso kapitaal. Het kostte me nu wel kapitaal aan de bus, maar dat interesseerde me niet. Maar ja, hun waren dan altijd zo van, oké, we willen dat wel voor u doen. Dus, wel fijne buren. Ja, heel fijn buren. Ja. Dus de mensen hier tegenover ook? Ja, ja. Ja, wat is dat, woont hij in de kunstenaar of zo? Ja, ja. Huurt die mevrouw erbij? Dat is mijn zoon. Dat is uw zoon? Ja. Is die dat? Ja, Ja? maar hij wil niet. Oh, hij wil niet? Nee, ik had al gezegd dat ik ga niet naar buiten. Oh. Maar je kan dit natuurlijk wel eventjes plaatsen. Ja, ik vond die tekst op die stenen zo leuk. Ja, die is van mijn schoondochter. En die wil ook niet zeker? Nee, ook niet. Nee, maar dit is ook sowieso een hele zware hartpatiënt. Dus, Nee. Oh ja? ja, ja. Oh. Deze hard werkt op 2 van een heel grote batterieën. Oké. Dus ik vind het toch wel heel knap dat er... Limburg van L1 van de Limburgse TV. Krijg ik niet hoor, kan ik niet krijgen. Waar woont u als ik vraag? Leersum, Amsterdam en Leersum. Oh, dan bent u een eindje van huis. Ja, ik was ook tuin doen hier. Ik was tuinvrouw. Tuinvrouw. Ik was een paar dagen tuinvrouw. Ja, dat kan. Ja, dat kan zeker. Succes ermee. Ja, dank je. Maar hoe lang zit je met Jan samen geweest? 33 jaar, overgetrouwd. En dus die 4 kinderen die zien ook van nog? Die zijn niet van mij. Die zien niet van nog? Die is de tweede keer met mij getrouwd, dus nee, dat was van zijn ex. Oké. Maar die hebben al die tijd hebben ze ook geen contact gehad met die ex. En toen komt die oudste dochter, die komt toen niet weer.
En dan zat ze de auto helemaal onder op de straat en toen was ze bang als die ex langskomt dat ze zorg dat ze dan met de pap op bezoek was, snap je? Dus dat was al niet wie het zin moest. Dat was al niet geweldig, maar ja. Maar toch ziet je hier gebleven. Ja, natuurlijk. Ik heb altijd gezegd, gewoon niet dat er graan in zitten. Dat zie je er niet. Maar ziet je van hey? Ik ben geboren in Heerlen, maar vanaf de tweede of de derde dag ben ik hier gekomen. Ik ben eigenlijk altijd hier in Meers geweest. Ik ben geboren van Heerlen. Want die rollende R, Ja. die is voorbehouden aan een klein stukje van Limburg, hè? Ja. Klopt. Die hebben er meer heen, denk ik, die rollende R. Ja. Heel veel hier. Hey, vertel eens, hè, want we hadden het net met Jo hadden we het over dat ik het niet verkeerd zeg, de fanfare. Ja, hè? De fanfare van Mees. Dat is een hele goeie. Wat is er nog meer leuk aan dit dorp? Ja, wat is er nog meer leuk aan dit dorp? Anders zelfs het heen is zo lang vol. Ja, maar ik heb altijd van... Vroeger, ja, wie de oude nu nog leefde, dat was een hoes, dat stinkt precies vuur, zal ik zeggen. Hè? Waar heveur? Ja, dat wordt dat die vuur, want ik heb het fietsen heb ik geleerd. Die grote kamervuur kan je... Ja. Je hebt fietsen geleerd in de kamer? Ja, dat was een oude grote kamer en daar stinkt niks in, dus... Dan zegt de pap van, je kent fietsen, maar neemt de straat. Dus, in de kamer leerde ik het fietsen. Oké. Ik kost wel fietsen wie ik de straat heb ging. Dus dan, naar de eind, ja, was het een jaar of 10. En dan ging ze naar de lege school en dan wordt de pap de gevel boeien. Ja, en de mam die had altijd dingen, die had open been. Die hebben we goed anders gekend. En dan wordt het van, ja, de papa 100% stuplongen, maar ja, dat deed toch nog altijd dingen van alles. Dat was ik kon niet stilzitten. En dan ging ik voordat ik naar de school ging, die samen met hem de cement maken. En dan was het petrol. Immer vol met cement. Ik zorgde dat de dingen vol, de spieskoepen vol hou. De brikken naar boven. En dan ging ik naar de school. Als ik terugkom, moest ik de catechismusles leren. Want de dag ernover catechismusles, dus dan moest ik gauw aan de borg. Met één ei hoor ik de brikken in de dubbel. En dan moest de catechismus leren. Ja, joh, god, dat moest ik doen. Samen met pap cement maken? Ja, altijd. En wie alt wordt je toen? Wie alt zat je geweest in den tijd? Een jaar of 7, 8. Maar ja, dat heeft nog wel vruchten afgeworpen, man. Ik ken nog een hele hoop dingen wat normaal de mansstukken kennen. Dat ken ik zelf ook. Dus een murkenmetsel of zo? Dat... Ja? En vogen, tegels leggen, noem maar op. Geweldig. Ja. En wat vond pap ervan? Dat er een dochter had? De papa had altijd van begin af aan, wie ik nog ganz klein was, zag dat ik vind je toch jammer dat er een stukje meisje bent. Gauw liever een jongen gehad. Maar ik heb ook alle dingen wat een jongen normaal deed met zijn pap, heb ik ook met hem gedaan. Hè. De tuin omspitten en dan met de voor, hè, met de meesterinnen. Dat hadden we me geleerd. We hebben gewoon zo'n dijk en ik een dekking in de tuin en dan we samen klaar. Vond je dat niet vervelend? Nee, ik vond dat juist leuk. Nee, maar dat pap zei van ik heb liever een jongske gehad. Nee, op dat moment interesseerde me dat helemaal niet. Nee, want ik had een hele goede band met mijn pap dus. Dat vond je toch aardig wie de eerste storf hier weg was. Ik zet die gisteren maar eens aan bewaren gezet met de goede dag. Ik kom s'avonds terug en hij herkent me niet meer. Oh. Dat was omdat er 100% stuplongen had. Ja. Worden we naar de hersens geslagen. En dan wordt alles uitgeschakeld. En waar had hij dat opgelopen? In de bouw? Nee, in de mine. Ja, in de mine, in de koel gewerkt. In de koel gewerkt. En doordat er op een gegeven moment 100% stuplongen had, ja, is ze moeten uitscheiden. Want ik heb hem ook niet anders gekend, dus dat er altijd toes was. Ja. In dat tijd, 1950, door hij al toes. Dus toen werd hij zelf niet meer. Wie lang heeft hij in de koel gewerkt dan? Ja, heel lang. Want de eerste keer als ze op controle ging bij de dokter, dat waren de tijd, kregen ze allemaal van die streepjes in de dingen gezet. Op een let ze wat 3 volle. Ja, dan wisten we laat het waren. Maar als zin, ja, wisten ze dat niet. En je had een hele bijzondere band met pap. Probeer die band eens onder woorden te brengen dan. Wie zou je dat karakteriseren? Dat, ja, dat 's morgens opstingen, ja, we gingen eten en dan er wordt gezegd wat we gingen doen die dag. Ik ging dus gewoon naar de school en als ik naar de school kwam, dan nou dat moest nog gedaan worden of dat moest nog gedaan worden. En dan hou nooit dat er zag van, dat moest ze doen. Dan hou altijd te denken van, wil ze me helpen? Kijk, en dat vond ik zo fijn.
Want er worden nog wel eens, hebben die nou gaat geen zin. En dan zag ik dat ook graag goed tegen. Maar dat vond je dan ook niet vervelend, dat vond je dan ook fijn. Maar dan vond je het fijn dat ik dan eerlijk tegen hem kon zeggen van, nu heb ik toch geen zin in. Dus nee, qua die dingen wordt het echt heerlijk. Je zei van, en dan komt ze op een gegeven moment thuis en dan herkent hij eigen vader zich niet meer. Heeft er nog wel heldere momenten gehad of is dat helemaal niet meer goed gekomen? Nee, het is helemaal niet meer goed gekomen. Want hij is toen naar het ziekenhuis gegaan en de houwer op zijn kamer allemaal van die stoomdingen, wat hij nog log kreeg. Maar ik had helemaal geen contact meer met hem, totaal niks meer. En toen in de tijd had over zelf nog geen telefoon, want dat hoort toen in de tijd nog niet. Dus toen kreeg ze dan een bericht van de pastoor, omdat hij kort genoeg bijwoonde. Ik hoorde de hele dag bij hem geweest met de man. En op een gegeven moment zag ze van, dat kan nog heel lang duren. Natuurlijk word ik kapot, want van al verschillende dagen al niet geslapen, dus gewoon naar huis. Ik zeg, die worden nog een 10 minuten toe te komen, ze zeggen dat er overleden wordt. Ik hou ze wel de nek kunnen omdraaien. Op dat moment. Ik is altijd bij hem geweest. En juist het laatste moment niet. Want toen werd ze niet of er toen nog bij is geweest, of niet? En dan vond je dat verschrikkelijk 's morgens, wie bij hem kwam, waren alle vingertoppen van hem hartstikke blauw. Hadden ze nog geprobeerd bloed te prikken. Terwijl de mens op zijn laatste woord. Ik denk, wat is dat nog voor het achterlijks? Om de mensen nog te pinigen op die laatste momenten. Ik zeg, ik heb daar geen goede dingen van. En dat heb ik nu met de mensen precies hetzelfde gehad. Dat wordt ook waardeloos. Iedere dag als ik daar kom, dan heb ik wel gehad van je denkt van, wie is het in godsnaam mogelijk? Ja, het is mogelijk. Als ze zuurstof hebben, dan houden ze dat niet aangesloten. Want dan houden we weer andere dingen gehad voor te benevelen. En als ik dan daar kom, dan wordt het gelijk benevelen klaar. Zuurstof weer aansleten. En dan worden een halve dag geen zuurstof gehad. Ja, hij herkende me dus wel nog, dat ging het zich ook niet om. Maar... En dan wordt ook niet gezegd wie ze van dienst wisselde. Van, de meneer moet dadelijk zuurstof aangesloten. Nee, die ging gewoon naar huis. En dan, zoveel uren later, kwam die jongen de zaal op en die dacht ook verrekt de stad. Maar toen was ik inmiddels al wat dood, dus heb ik hem de zuurstof zelf wel weer aangesloten. En hoe is het met oog? Goed, maar ik ben vanaf januari gestopt met roken. En voorheen, nu is geen last, ook als je 's nachts kon ik zelf slecht slapen, want dan kreeg je weinig lucht. En nu heb ik dat eigenlijk tussendoor ook. Ik denk, het is in ieder geval niet beter erop geworden. Ja, kijk, dat zal de tijd ook zijn tijd nodig voor te herstellen. Het is een tijd nu, ik denk dat het lichaam doorgaans zijn gewend is, ja.